Can't buy me love, love, can't buy me love. Afgelopen jaar zijn we met onze partners naar Liverpool geweest. En ja, we hebben natuurlijk een heleboel foto's gemaakt, want wij waren daar tijdens de International Beatle Week. En dat is een week waarin allerlei Beatle-autisten van all over the world naar Liverpool komen. En Jan en ik waren daar natuurlijk ook bij. En als je denkt van ze staan zo'n beetje met iedereen op de foto die iets ook maar zijdelings met de Beatles te maken heeft, dan klopt dat. En we hebben er een heleboel zo meteen nieuw laten zien. No. Toen ik All My Loving hoorde, ik was in één keer verkocht en dat is nooit meer overgegaan. Ik ben daarna altijd platen blijven kopen en vervolgens ook me breder gaan interesseren voor muziek uit die periode. Muziek uit de jaren 60 met name. En hetzelfde is wat Jan heeft, de melodie, prachtig, samenzang, ja, forever hooked. En dat gaat nooit meer over, hoop ik. Hey, en uiteindelijk was die arme John Lennon, die bleef in zijn eentje over en die heeft met zijn gitaar en zijn versterker zeulend achter zich aan, die teruggekeerd naar Liverpool.